In het Dr. Jacob Botkepark in Den Bosch is in de afgelopen 2 jaar een pruttige gebeurd. Bewoners, vrijwilligers en sponsoren werden uitnodigen voor een feestelijke oplevering. Van 2020 ben we begonnen met de planvorming om te zien van ja, het park een upgrade aan ten opzichte van de situatie hadden we hier. En wat er verhoren is dat de vierverpartij is uitbaggeren, die is vergrutten. Maar die bagger en die groen die vrijkwam is, hebben we groenwal in het park opgeworpen. Die ben weer inscheren met blomrijke mengsels. Er zijn visvlonders binnen online in het park. Het hettenkamp is ietsje lichter worden, zodat er ook een roenwandeling rondom de vierver mogelijk worden is. En daarnaast hebben we een heel soort bankjes in het park vervangen. En daarnaast hebben we nog voor de insecten allerlei borders maken met een heel soort nectarplanten, zodat vlinders, libelles en orenbeesten er van profiteren kunnen. Het is een prachtig mooi park. Wij zijn hier al meer dan 30 jaar en ja, langzamerhand weer waar het wat vertut is. En als je dat, nou ja, op een gegeven moment weet je net beter, maar nu het aanpakt is en je zorgt wat het bij worden is, ja, het is prachtig. Op de vierver die zit smoorvol met vis, karpers, zeelt en heel soort witvis zit erin. Ja, die ben destijds door een beroepsvis eruit hellen. Die ben door Sportvisserij Friesland destijds naar oren visparels van hun gaan. En toen had zij hier de vierver uitbagen gekend, later er nog vergrutten. En toen had Sportvisserij Friesland weer zwaar van nieuwe visken erin. Ik hou ook wel van visken en van vivers. Ik vind dat dat gewoon heel mooi worden is. Dat weer wat vertut is, het weer wat smarig, het rijst zit erin en ja, het ziet er nou weer prachtig mooi uit met visstijgers erbij voor de jeugd, ook voor de oudere mensen. Dus dat vind ik wel, ik vind dat heel mooi worden. We krijgen heel soort positieve reacties. Er is ook een vrijwilligersgroep opzetten om het park mooi netjes te houden. De gemeente die had als eigenaar van het park het onderhoud van de gezons, de BM, de schelpenpaden. Maar daarnaast zit er ook een vrijwilligersploeg die ervoor zorgen dat het schoffelen en het handmatig werk ook uitgevoerd wordt in de plantenbakken. Zo nou en dan de paden eens even een keer maaitje of wat brandnettels onder de vreding van het hettenkamp voorthelje, dat soort zaken. Echt het liefst handmatige werk door die vrijwilligers nou. En ja, zodra ze de waren binnen of hier in het park binnen, dan krijgen ze een heel soort positieve reacties van de mensen die er echt van genieten kennen. De hele dag je er eigenlijk wel onder in. Er zijn mensen die hier komen om de herten of de eindjes te voorien, maar de bijen of de lietsbijen bijvoorbeeld. Maar er zijn ook mensen die letten hier de hoen uit of die zijn ontkuieren of onthudraven. Dus een heel soort mensen die komen hier bij elkaar.